Toch gaat het gewone leven verder. Van de morgen vertrekken krijgt er zoals verschillende charterskippen richting het waard. Zei ik dit groepje Duitse leerlingen dat op schoolreis is. Ik heb gekregen praat met een van de begeleiders van het schoolreisje. Hij woonde net voor de camera. Maar hij vertelde dat hij van de morgen het nice in de krant te lezen had, maar dat hij het mij opzet zin net zijn leerlingen verteld had. En hij is net de enige. De gasten die je nu aan boord hebt, weten die ervan? Ze weten er niet van. De instanties hebben eigenlijk redelijk snel de boel weggehaald. En dat is op zich wel prettig ook. Dat anders krijg je misschien wel onrust bij je eigen groepen en dat zou zonde zijn. En, dus ja, deze groep weet er niks van. Komen ze, als ze het wel wisten en ze hebben de behoefte over te praten, hetzelfde. Zullen we dat uiteraard gewoon gaan doen. Er binnen geen afsissings, maar rederij Vooruit, de grootste rederij in Haans, krijgt wel een soort vragen. Wij hebben op dit moment heel veel vragen van mensen die gerustgesteld willen worden. Die willen graag horen van, betreft het een schip van jullie rederij of niet? Nou ja, dat gelukkig kunnen wij dan zeggen, om het zo maar te noemen, van dit is geen schip van onze rederij. Dus daar hebben we dan een klein gelukje aan. Maar dat het gewoon een drama is voor de hele vloot in het algemeen, dat is gewoon één groot drama. Laten we het zo simpel houden. Met wat voor gevoel ga je zo weg? Nou, wel een ander gevoel. Je wordt wel even bewust gemaakt van de krachten waarmee je werkt. En iets bewuster eigenlijk natuurlijk. En, het blijft gewoon een beetje een raar gevoel dat eigenlijk gewoon de haven gewoon weer verder gaat. Ondanks dat er natuurlijk iets verschrikkelijks is gebeurd gisteren.